Bomen omver, strandhuisjes kapot, Francis kwam voorbij. Het is woensdag 26 augustus. Dit is Zeeland Nu. Geen ongelukken, vooral schade. Ouderwets volle klassen op middelbare scholen. En gaat het wat worden met de tafeloester? Dag dames en heren. Vooral Walcheren en Schouwen-Duiveland moesten het ontgelden vandaag tijdens de zomerstorm Francis. Maar voor zover bekend is er alleen materiële schade. En dan vooral door omgewaaide bomen en afgebroken takken. En hier in Vlissingen belanden zelfs bomen in de gracht. En ook op terrassen was het hier en daar een ravage. Door omvergeblazen parasols, plantjes lagen overal, stoelen en banken waren weggewaaid. En in de studio is aangeschoven Stefan Dane. Ja, hoeveel meldingen zijn er nou binnengekomen bij de brandweer? Meer dan 60 in totaal. En bij de helft daarvan moesten ze ook echt in actie komen. Dus echt uitrukken. Dat doen ze natuurlijk alleen als er gevaar is. De andere meldingen die konden worden afgedaan door bijvoorbeeld iemand van de gemeente of een wegbeheerder. Nou, je zei het al, de meeste meldingen op Schouwen-Duiveland en Walcheren. Behalve omgewaaide bomen ging het om losgeraakte overkappingen bijvoorbeeld. En er dreigde ook ergens een dakje van een bushalte af te waaien. Ja, maar dus echt geen zware ongelukken? Nee, volgens de veiligheidsregio niet en bleef het vooral bij overlast. Wij hebben in ieder geval wel veel foto's binnengekregen van Zeeuwen. Ja, daar viel op dat er veel strandhuisjes kapot waaiden. Of dat er zoveel zand voor was gewaaid dat je er niet meer in kon komen. Ja. Nou ja, aan deze mobiele toilet, dat is bij Westkapelle. Die zou ik niet graag schoonmaken op dit moment. Nee, als die zo gekanteld is, zou ik ook niet doen. Nee, nou ja, een van onze verslaggevers is gaan kijken bij de slaapstrandhuisjes in Vlissingen. Want daar hebben ze misschien niet zo'n lekkere nacht gehad. De wind was zo hard dat het huisje een beetje stond te schudden. En mijn bed dus ook. En de wind loeide eromheen. Het was wel een onrustige nacht. Ik was wel wakker toen er van de buren wat meubilair begon te vliegen. Dan hoor je allemaal gebonk tussen die huisjes. En denk, oh, wat vliegt hier nou weer? Het is hier fantastisch. Ik hou van de zee en ik vind het leuk om naar al die golven te bekijken. Hoe hoger, hoe liever. En ja, ik vind het hier echt heel leuk. Onrustig, maar heel leuk. Ja. En halverwege de middag werd het gewoon weer rustig. Het is weer voorbij. Ja, het is weer gedaan. Alles achter de rug. Vanavond en vannacht staat er nog maar windkracht 3. Nou, dat is goed te doen. Puinruimen dus. Vooral op die terrassen, vrees ik. Dank je wel. Het is de week waarin alle middelbare scholen beginnen. En voor de scholieren is het door corona bijna een half jaar geleden dat ze met z'n allen in de klas zaten. In Zierikzee zorgde dat vandaag ondanks de maatregelen voor vrolijke gezichten. Ik ben blij dat jullie hier vanochtend allemaal zijn. Van harte welkom op Pieter Zeeman. Voor deze brugklassers is het hier allemaal nieuw. Niks is fijner dan de lessen op school te mogen beginnen in plaats van online achter je laptop. Ja, heel fijn, het is toch veel gezelliger. En je ziet ook iedereen. Want, hoe moet je anders beginnen? Het is gewoon fijn dat je nu gewoon naar je klasgenoten naartoe kan. En dat je, je echt in het echt kan zien. Dus we beginnen straks met kennismakingsspelletjes. Ik vind het helemaal geweldig. Enthousiaste kinderen, ik heb er zin in, zij hebben er gelukkig zin in. We zijn er helemaal klaar voor. Leven er geen zorgen bij u? Omdat er toch, je bent toch in contact met veel meer kinderen dan normaal? Ja, voorzichtigheid is wel geboden inderdaad. Ik vind het ook wel een beetje spannend. Hou ik me aan de regels. Dat vind ik zelf heel erg lastig om de afstand te houden. We besteden veel aandacht aan. Dus ik denk dat alle voorzorgsmaatregelen goed getroffen zijn. Leerlingen hoeven geen 1,5 meter afstand van elkaar te houden. Maar wel van docenten. Op plekken waar dat niet kan, zoals hier bij een praktijkles, zijn maatregelen genomen. Zoals een spatscherm, zodat de docent toch dichtbij uitleg kan geven. Ja, het is wel fijner dan zo'n hele grote afstand. Verder moeten leerlingen hun handen ontsmetten als ze het lokaal ingaan. Houden ze afstand van volwassen mensen in de school. Houden ze rechts in de gangen. Er wordt goed geventileerd, ramen en deuren zijn open waar mogelijk. En hebben de docenten op hun bureau een kuchscherm staan, zodat ze met de leerling goed over de lesstof kunnen praten. Ze gaan niet de klas in, maar de leerling komt naar het bureau van de docent. Op school heerst een uitgelaten sfeer. Iedereen is blij elkaar na maanden weer te zien. Heel lang online les en dan vakantie en dan nu weer naar school. Dus ben benieuwd. Had je voor het eerst sinds jaren weer zin om na de vakantie te gaan?
Ja, wel om iedereen weer te zien en alles, ja. Gewoon zolang mensen niet zien, dan is het wel leuk om weer een beetje onder de mensen te komen. Het is gewoon lang geleden, dus dan is het specialer eigenlijk. Ja, nu moet je gewoon weer vroeg opstaan en dat was het eerst niet. Toch zijn ze nu wel gemotiveerder om weer aan de slag te gaan. Ik denk ook wel dat je beter op kan letten in de klas in plaats van online. En dan heb je toch snel van, oh, dat is eigenlijk ook wel leuk en dat kan ik nu net zo goed gaan doen. Het is wel weer motivatie, want ja, ze letten toch op of je het doet. En online kan je gewoon je laptop dicht doen en dan kan je zo weglopen eigenlijk. Naast alle gewone lessen gaan online lessen voorlopig ook nog door. Want de school mag dan wel volledig open zijn. Er is altijd nog een handjevol leerlingen dat op verzoek van de ouders thuis blijft. De voortvluchtige TBS'er Henk E. is vanmiddag opgepakt op Texel. Gisteravond werd nog aandacht aan de zaak besteed in het tv-programma Opsporing Verzocht. De 61-jarige E. heeft een forse gevangenisstraf uitgezeten wegens geweldsdelicten, gewapende overvallen en inbraken, meerdere daarvan in Zeeland. Zijn TBS-traject liep nog, maar in juli keerde hij niet terug van verlof. Daarna werd hij betrapt bij een woninginbraak in de gemeente Veren, maar wist te ontsnappen. En de afgelopen tijd werd hij ook gezien in een supermarkt in Rilland en een slijterij in Renesse. Een 69-jarige man uit Duitsland is gisteren overleden tijdens het surfen. Dat gebeurde op het Grevelingenmeer in de buurt van Brouwershaven. De politie laat weten dat de man een natuurlijke dood is gestorven. De KNRM vond na de melding eerst een surfplank in het water en later ook het slachtoffer. De kustmarathon is afgeblazen vanwege de coronacrisis. Toch kunnen hardlopers eind dit jaar alsnog een marathon lopen langs de Zeeuwse kust, als alle vergunningen er komen. Op 14 november wordt eenmalig de Marathon Vlissingen georganiseerd. Van Neeltje Jans naar Vlissingen en dus deels over het parcours van de kustmarathon. De organisatie zegt goed gekeken te hebben naar de veiligheid van deelnemers en toeschouwers. Zo zijn start en finish op een groot terrein, net als andere tussenstops. De toekomst van op tafels gekweekte oesters in de Oosterschelde is nog onduidelijk. De oesters die niet op de bodem, maar echt op een soort tafels gekweekt worden vanwege de oesterboorder, zijn nog niet rendabel en zeer arbeidsintensief. En om er geld aan te kunnen verdienen, zal het gebied met tafels fors uitgebreid moeten worden. Maar daar zijn natuurorganisaties niet blij mee. Het ziet er zelfs met 1,5 meter afstand gezellig uit. De oestersector en milieuorganisaties gebroederlijk naast elkaar. Een paar jaar geleden was dat lastiger. De oestersector wilde off-bottom gaan kweken, dus oesters op tafels. Maar daar werd toen een stokje voor gestoken. We werden ineens geconfronteerd met een afwijzing van natuurmonumenten. Daar hebben we verder geen ruzie over gehad. Toen hebben we ook weer snel natuurlijk elkaar toch weer opgezocht van je hebt elkaar ook nodig. En uiteindelijk is toen als resultaat er toch uitgekomen dat we toch een vergunning hebben gekregen om hier off-bottom oesters te gaan kweken. Dit is de oesterboorder en dat is eigenlijk de grote vijand van de oesterkwekers in Zeeland. Het beestje maakte de afgelopen jaren heel veel oesters dood en daarom wilde de oestersector een nieuwe manier van kweken. Oesters op tafel, zoals hier gebeurt. Maar dat kon niet vanzelf. Ja, het probleem voor de natuurorganisaties is met name dat ze niet willen dat er gebied waar vogels fourageren, dat opgeofferd wordt. Of dat nou de oestersector is of recreatie. Iedere nieuwe ontwikkeling, daar kijken wij toch wel erg zorgelijk naar, omdat het met de natuur gewoon niet goed gaat. Het gebied waarop oesters op tafels worden gekweekt is uitgebreid van 10 naar 50 hectare. En om te kijken of alles gaat zoals afgesproken is, heeft de oestersector verschillende belangenorganisaties uitgenodigd om vandaag een kijkje te komen nemen. Deze plek ziet er gewoon, denk ik, goed uit. En de oestersector heeft dat denk ik ook nodig. Wij proberen juist met hen, maar ook met andere belanghebbenden in de Oosterschelde in gesprek te gaan. Want het gaat niet alleen over de oestersector, maar dus ook andere sectoren. En niet alleen deze plek, maar op heel veel plekken in de Oosterschelde. Ja, je verstoort altijd wel wat je ook doet natuurlijk. Ja, het is maar net wat zijn de eisen van hen? Willen ze erin meegaan of zeggen ze het is hier natuurgebied en het is alleen voor de vogels, dan wordt het lastig. Om de kweek op tafels rendabel te maken moet er uitgebreid worden naar minimaal 150 hectare. Maar of dat er ooit van komt, is de vraag. Nou, op dit moment als ze zeggen we willen morgen naar 150 hectare, dan ben ik daar denk ik niet blij mee. Als de oesterborden er niet zo zijn, dan gingen alle kwekers weer direct terug naar het kweken van oesters op de bodem. Dat vinden ze gewoon prettiger, dat is ook efficiënter en dat is ook qua kosten gewoon aantrekkelijker. Het oesterseizoen wordt op 17 september geopend.
Het stormachtige weer hield vanmorgen lang aan. Pas in de middag werd het rustiger. Wel bleef er veel bewolking en het werd nog 20 graden. Morgen zonnige periode met verspreid een paar buien. Later in de middag, maar vooral 's avonds neemt de kans op regen toe. En zoals gezegd veel minder wind dan vandaag. Hierna trots op Zeeland. Esther gaat op de versiertour. Hi. Mag ik jou misschien versieren? Ik ben ook geen jonge, frisse man. Nee, daar zitten er nog een paar aan tafel. Ik kan straks jongen. beginnen met werken. Ja, maar dus eigenlijk wijs jij mij nu af? Ja joh, dat is veel te oud. Hallo? I already have a girlfriend. Ja, and you? Yeah. Ah, okay, that's a pity. 2 weeks I get married. What? Okay, I'm too late. Ja, en of dat nog wat wordt, zie je zometeen. Mij ziet u morgen weer bij een nieuwe Zeeland Nu. Tot dan en een hele fijne avond.